Goeie jongens en welkom bij een Yu-Gi-Oh! Pro Duel filmske. Deze keer doen we eens wat anders. Ik haal een keer Six Samurai die in het deck van JP. Ik doe nou een oordeck, namelijk een deck wat Jan heel graag speelt in mij. Burning Abyss. Ik moet zeggen, ik ben verschrikkelijke kut in Burning Abyss. Ik laat je hem zo even een deckprofielje verzinnen, even een deckprofielske. Hier hebben we even een replay van de short waarom dat ik Ash speel in dit deck. Eigenlijk is het heel simpel. Soms is ijs gewoon geen 18. Sommige dudes gewoon dit en niks scoopt. Gewoon. Dat is de reden dat ik ijs speel. Ik ga net een gewone variant bakt van BA. Ik ga het B8H genoemd. Go second. En dan heet het ba. Ik laat deze wel replay zien van hoe dat werkt. Het go second. Ideale handje is natuurlijk altijd een handje. Mijn onze favoriete kaart die matcht. Je ziet een Crystal Beast deck. Ik heb geen idee wat Crystal Beast verder doet. Maar wat BA doet is evenly matched. Nu komen er wat BA plays. Ik ben net goed in BA. Dus bij al deze replays vertel fast. Jan zit fast beter kennen. Ik hoop dat Jan iets van dit deck deze meisje replays heel klaar. Die gast die scoop, want die zocht Dante uit Cherubini. Die denkt hoi. Ik ga een BA Cosmo replay. Die is behoorlijk lang. Mocht je hem die zien willen, dan maak ik daar een langer filmpje van. Als dit filmpje 4 flies krijgt, dan zeker verzwaaien, dan die ik even shotten. Ik had natuurlijk Go Second backed, maar evenly en dat soort kaarten. Maar Going First kent ik wel ding. Zit ik een Instant Fusion in, maar ja, zo'n one-off zien we dus soms krijgt dat gewoon uit waan. Maar dan krijgt de wind uit waan, plus Cherubini, die beschermt de wind uit dan. Wat hier shot is, wat BA altijd doet in mijn eigen, dat is Beatrice Pass. Ik doe nog wat burn, maar baarbaar, want ik heb geen idee wat ik ontwaan ben. En Danger Nessie pakken. Mystic Mine, de beste Go Second kaart ever. Er zit een logic achter waarom dat Mystic Mine in zit. Dan laat ik zijn deckprofiels gewoon even zien. Ik had er één keer al gekregen tijdens het meisje van replays, maar helaas disconnected die dude gauw, dus ik moet replay net opslaan. Zombie. Eindigen zien beurt nou, dat ik vaak voor die immuno zombie voor de rest ken het dan ik net een fuck mee. En ja, nou is gewoon bottle sword and you go and kill yourself. Ja, ook dat kan bottle sword meisjes, ik ben hier, maar ja. Dit is gewoon reden om lekker twaalf te gaan. Mystic Mine, evenly en dat soort dingen. Begin ik nog even van BA's van hoger IQ, want ik weet zeker dat iemand die het beter kent, dit beter kent waan. Ik speel hier het zien. Heroes en allermachtig wat een deck. Ik open je, ik zie je een Ash van de Sangan af, doe ik eigenlijk altijd zo. Kreeg counter graaf in zodat ik een search kan krijgen in de endphase, bijvoorbeeld mij kan die net in terug. Nog wat plays en eindig je uiteindelijk, oh je wordt terug op een graaf die ik helle haak, je bent natuurlijk een tourguide helikant, maar dat vergeet ik. Daarom doe ik hier nog mijn Beatrice en graaf. Of bij een scout, zodat ik search ken in de endphase. Lightning Storm die wiped me pretty much. Ik ga een Ash en een Imperm, maar mij net kan afwijzen in Heroes, want ik kreeg gewoon de hyperklap. Cross Guy, Crusader, ik snap er niks van hoe dat combo deck werkt, maar ik kan niet vertellen. Ik kreeg hem intens in de peel. Van wie wist is hem, en ik wil wat er ontwaan wie. Ik weet net dat je met de loot ik jij van Yu-Gi-Oh! Pro ik wil helemaal kijken, want ik jij constant. Oké, dat is een slecht sound effect, maar in ieder geval hel het anders niet over een tering met Trinity, ja, Dystopia en het is game. We laten nou even snel het deck zien. Ik kijk nog een replay van dat heet daar voet, maar ik weet niet meer helemaal hoe dat gang. Ja, dat piekert. Die gaan we net zien, dat is gewoon net interessant genoeg. En het wordt veel te lang. Het deck profielske, dit is de deckske. In principe is het 40 kaarten. Daar hebben we 4 kaarten tussen natuurlijk. Reden van Mystic Mine is voornamelijk deze kaart, Nightmare Shark, waar 12 level 3 is. En dan onder Mystic Mine gewoon skoppen. Hij kent nu zichzelf maar voor jouw kaarten aan, dus af en toe maar er te waan meidje. Af en toe maar die Nightmare Shark van het field al krijgen. Of die eerste andere is op leger HP. Ik had een game gewoon die ik helaas net goed opslaan had. Waarbij mijn tegenstander in Heroes, dat iedereen denkt die je de deckwijs specialt, dat er voor jou elkaar betalen maar dat ding ga ik echt en daarna heb ik gewoon een Mystic Mine en Nightmare Shard DS koppen kent. Dus dat die op zich wel oké.
doe kerst dat ik met PK speel, van mij gebeurt dat meer, maar ik had het idee dat de deck gewoon eerste keer en dat gewoon niks kan. Een vaak beleden en beter is ik net alles. Dus ik ga proberen het samen te bakken. Er zit een wereld hard in. Maar ik moet zeggen, het is wel leuk en ik hoop dat degene die het leuk vinden dit ik proberen. Wil je hem nog meer van dit soort filmpjes zien, laat me dan even weer in de comments. Dan ga ik misschien ook wel even een van je decks maken die hem leuk vinden. Laat me weten wat ik bouwen maar. En dan maak ik daar ik wel even een paar replays van. Dit was voor dit filmpje, even een snel filmpje, ik weet het. Maar ja, voor de rest van de replays, het zal je net volgen. Ik kom daar vast en zeker ooit nog eens een keer op. Daarom, tot de volgende keer.